kist het horen, Jarlin. Naar de auto. Asje. Er zit een verkeerde letter op. Hier zit een A op, maar het is een B. Zie je dat? Ja. Goeie, en hij een vlog. Ik ben aan het wachten op Jarlin. Die heb ik het squallen. En daarna hebben we natuurlijk zaken nog even doen. En dan moet ik nog even met hun om wat WhatsAppjes. Nou, ik dacht misschien is het leuk om even wat te bakken als er de zin in haar. Dus even iets lekkers meidje of zo. En ik hier nog in de hol om even vlagjes te maken in mijn zaken en jaren om te chibben. Want die is onkomende waasje jeetje. Dus ik dacht dat is misschien nog wel leuk. Dus het is hartstikke vies waar. Dus er moet wat binnenactiviteit betekenen. Dus dat ga ik ook in de hol. Maar ik moet even jaren wat de jeugd zelf in de hol laat. Ah jongens. Gaan we het leuk gewoon op squallen? Ja. Ja? Maar heel kut moest nu inhalen. Nee, de vakantie al je inhalen. Ja. Oh, hier vonden al je drukte van die bepaald? Die veroud. Oh, hier zie je het hier vonden. Nee. Dus die vond ik niet. En zaken, hoe weet je die op squallen? Leuk. Ja? Ja. Mooi zo, mooi zo. Ik hier een idee. Ik dacht. Want dat een idee. Ik had een idee. Hey, weet je wat ik een idee heb? Ja. Oké. Maar ik dacht, dat is net zo mooi waar. Dus echt boeten iets dwan. Weet je het net? Maar ik denk van misschien kunnen we wel iets bakken of koken. Heb je er zin in? Ja. Ja? En ik dacht, als we dan nog die het oor hebben en nog zin hebben, misschien kunnen we dan vlagjes maken voor ome Tjibbe. Want ome Tjibbe is waanzinnig. Ik denk, misschien kunnen we dan zelf vlagjes in elkaar knutselen. Vind je dat een leuk idee? Ja. Dan gaan we even naar de winkel om spul. Hé jongens, van wie is hier wel knutselspul nog? Ja. Nog verf. We hadden al wat spul uitzocht, maar we hadden nog papier haar. Oeh, dat ben stempels. Stempels, heel mooi. Ja, dan kunnen we zelf de Deze hè? met deze. En Ja. die is echt zo mooi. En nog iets van papier, ja, en zaken. En misschien nog leuke stickertjes. En een tasje. Heb ik misschien wel een tasje, waar hebben ze dan in dan? Hey. Dit is echt Is dat? Party? Jeskes? Party. Ja, doen we die? Party. Hé, een shirt. Kijk, een kaartje. Oh, nou, hartstikke leuk. Vakpapier. Oh, dit is wel een mooi formaat, ja, van vlagjes. Ja. Kunnen we door een puntje knippen. Dat goed? Ja. En wil je met nog stickertjes of zo? Want zie je, ben ik nog... Mam, ik hier echt. Ja, doe je dus dit pakpapier pakt. Ik hier pakpapier vond. Pakpapier. Ja, dat mag wel. Ja, leuk. Ja, doe dit er dan maar bij. Oké, doen we naar de kast. Kist nog wat zin, Hildo? Hallo. Ja, kist het horen, Jarlin. Naar de auto. Asje. Oké, jongens, nou, we hebben echt super volle spul. We hebben hier een hoekje met knutselspul. Wat hebben we hier? Stiften en inkt en heel veel letterdingjes. En het koord. En papier. Jara verslikt haar even. Hé meid. We gaan hier puntjes van knippen en dan versieren. En puntjes. En dan ben ik puntje gewoon een iets mini vlagje van mij, toch Jara? Ja. En die komt er weer over de grote vlag in, zeg maar. Ja. Ja. En derde we hoe de grote. En derde, ach jong. Nou. Even prikken. We gaan beginnen met de vlagjes en als we dan nog 10 het oor gaan, gaan we de cakejes maken en dan bewaren we dat van morgen of zo, want morgen zit je maar weg, hè? Dus, De cakejes, jongen. ja, maar we moeten even zien hoeveel het we hebben. Als we 10 dan doen we dat, oké? Maar we gaan eerst even knutselen, want om het chibben is waar, zo jeetje, dus dat maken we wel een armheidje. Ik maak je de vlagjes en je versieren ze. Dat is de deal, hè? Oké, zaken. Welke kleur stoer ze eerst, meidje? Blauw? En ja, dat doe ik. Nou, lekker wel. Oké. Shit, dat ik dat wat mooi rug krijg. Wow. Ik dacht dat ik het nog zat toen ik even door. Een soort lineaaltje maakt ik ervan. Is dat zaken? Ja. Ja? Uitknippen. Een vlagje. No. Oh. Net maar de vingersterbord, dat krijg je er nooit weer af. Krijg je er echt nooit meer op. Nooit weer. Oké. Ja, maar dat goed. Samati? Nee, zit maar de punt naar beneden. Ja, maar de punt naar beneden.
beneden. Het vlagje hing het naar beneden. Zo. Ja. Ik zal even het nog een vlagje met z'n jaren. Nee, dit hoeft net helemaal zo. Oh ja, dat is net op. Nee, blauw is net op blauw. Nee, dat is net gaan. Maar is misschien Maar- een kleur. Nee, het gaat blauw al. Oh, dan probeer je maar misschien zus. Ja, ja, eerst een keer lang en dan heel dit drukken. Zo, ja, daar is het ook niet. Nee, het is net echt goed. Dan nou maar Oh, valt me geel. niks aan. Het is nog wel een beetje shit, toch? Het is echt donker. Oh, maar ze hebben wat gin trikken. Dus misschien kunnen we daar ook nog wat bij? Ja. Dat wordt er. Ik had zeker nog tekens. Dat heb je. Ja, wel leuk. Nee, knutselspul. Ja, dat werd gemonteerd. Het aantal knutselspul die haast op. Ik ben dood. Gaan we wat nice spul. Nou, dit. Van alle kleuren moet ze vragen. Ja, dat had haar eerste kleur. Let maar zien. Hier een teken. En een vlinderke. En een tjebbe die wordt 31, dus daar. En dan ja. En dan nog een teken en een goudteken, een cadeautje en vlagjes. Welke kleur is het nou, ja? Ja, geel. Dan ken ik mooi deze. Oeh, de regenbogen. Ja. Rijnbogen. Yes. Ik heb een vier. Alle je rijnbogen erop, hè? En welke kleur kunnen we nou dan zaken? Ik maak je Shit, een die ijsje. kleur binnen, die kun je wel lezen. Ik maak je zo'n ijsje Oh, hoortje. lekker een hoorntje. Ja, dat wijntje kijk. Ik doe wel green met mijn meidje. Ik ben niet meer met meidje. Het jou met wat men doet met mezelf weten. Nou, dan wordt wel, Hoe ze net zeggen. hoe ik net zei. Nee, met Oh, mijzelf. verrassing. Met mijzelf weten. Beste met deze ook. Oeh, je zit de verkeerde letter op. Je zit een A op, maar het is een B. Zie je dat? Ja. Wacht, wens is dan de B. Ja, die Ja. klopt. Het is B, B. Gaan we dan wel een A? Gaan we net eens naar Als een ik A? eens jaren, ik met mij. Nee, ik denk dat het gewoon misging is. En Tefani en Aken, Thomas. We kunnen gewoon alle je naam netten. Ja, dat is de eerste vlagjes er rond onder. En het zaken die pakt het pakpapier doen. Als er aan kleren is, dan kunnen ze inpakt. Hey, Shit, je leest de eerste nou. hoe dat ongeveer? Dat is nog een grut de nog. Ja, site. Dan pakt ze skeren, knipt dat stuk eraf. Dat nog een beetje. Ja, perfect. We hebben nog 12 vlagjes over. Nog 12 erbij. Oeh, daar ben we erbij, jongens. Hey, die is echt van mij. Wat een mooie. Als dan met Chibbe dit niet mooi vindt, dan weet ik het ook niet meer. Hey. Emmertje, wat zoek ik? Ja. Ja. Zullen we even een tape pakken? Oh, je hebt heel mooi de kleurentape natuurlijk. Ja. Zie je wel mooi gekleurd? Zo, dit is, Skeer even de eerste aan de kant. Hou, dit goed? hou, skeer het echt en aan de kant. Ja, Dit goed? perfect. Zie nou dat vlagje. Oh, daar zit Chibbe op. Ja, Welke haar? tape. Als je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, joh, hè? Mist hij? Zie je? Mist een oranje? Je mist er nog één. Gaan we die wel maken? We hadden hem van. Ja, dan doen we er nog even aan. Ja, de laatste. En Saak had alle tapejes bij elkaar gepakt. Nee. Oeh. Moet je onlokken? Oh, wauw. Staat er aan? Ja. Oké. Ja, het is volledig. Dan vouwen we ze nou op en dan kunnen we ze inpakken. Een stapeltje met al je mooie vlagjes. Is een tot. Oké. Heel goed. Nou, doe maar een tape hier op zetten. Look. Kom op. Wil je nog een lietsvlagje maken? Jeetje, ja. Of we dat zinken. Oh. Chibbe. Je moet hem weer op plakken, hè? Ja. Chibbe. Ja, dat zei als een grappig, hè? Ja, en dan net een Het is chibbe. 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 Ja, dat zei het Hey, dat is gek, hè? Ja, want dan doet het gewoon chibbe. En dan als chibbe. Maar stel je nog aan Rennie Vrede, die had die naam betaald.
Hey. Ja. Ja, Dat is maar we zeiden helemaal verkeerd. Nee, het is het grootste. Dat is het grootste wel, hè? Mag ik even Chip. tapen? Chipbeu. Voorstet. Een leuke vlag. Abonneer je. Zet een blauw kom mee. En via het net hetzelfde downloaden van de tablet of telefoon. Dus abonneer je, blauwtoen kom heeg en het chill-app downloaden op die tablet als telefoon. Hey, onder naar je vlag, onder naar je chipsvlag. Hoi. Doei! Ik zeg hoi.